Goedemorgen, Jan. Goedemorgen. We lopen vanmorgen even het laatste stukje van de Ongenaïe. En ik laat je even deze foto zien. Het is al een beetje in verval. Dit was het tuinbedrijf van Kalsbeek Tromp. En daar woonde een deel van de familie Kalsbeek. Maken we even een special over, net als over de tuin van Meijer. Dan heb ik er nog één. Judith, want we gaan hier de steeg in. Zie je? Ik ga even uitzoomen. Ja? Ja. Let u op. Daar woonde de familie Laskewitz, een hele aparte naam zou je zeggen, maar dat is al vanaf 1831 circuleert die naam al in Friesland. Hier, nummer 34. In mijn tijd, mijn jeugd, was het een onbewoonbaar verklaarde woning. Het is helemaal opgeknapt, het is nu een bergruimte. Maar hier woonde onder andere Jarig van der Veen. We hebben hier eigenlijk 35 en 36, maar daar is er één woning van gemaakt. Dan heb ik nog een verhaaltje over die waterput. En dit is 37. Dit is 37. 35 en 36 samengetrokken. Oh, woonde onder andere Pieter de Strunner, ook wel Boerenpieter genoemd. Jetse de Vries heeft hier ook jaren gewoond. En we hebben hier een waterput. En het verhaal is dat toen de toenmalige bewoner, Dirk van Dellen, de put aan het schoonmaken was en zich af liet zakken in de put, zijn vrouw de ladder eruit gehaald heeft en die was naar de stad gegaan. Heeft hier uren in de put zitten wachten tot zijn vrouw weer terug was. Oh, sneu. Dat is heel sneu. Doorgaan komen we hier bij de boerderij van Jerke Stuit. En er wonen nu natuurlijk andere mensen in. En dan moet je zien, het is eigenlijk maar een heel klein gebied waar deze boerderij op stond. Het was zo dat in huis ook een stalling was. En hier achter was ook nog een hooiberg, moest natuurlijk mest. Iedere dag werd het gras opgehaald met een noem maar grasschouw. En het was eigenlijk op zo'n kleine plek, zo'n boerderij zonder land, dat ze de kar voor een hooiwagen, hè, waarmee ze het hooi uit bij de Bullenpolder en zo weghaalden, die lag in elkaar opgeborgen in de schuur. En die werd dan, nou ja, na de zomer toe, de hooitijd, werd die uit elkaar weer in elkaar gezet. En met behulp van een paard van Oenema of van Parkendeel van der Meer werd die gebruikt voor het hooioogsten. Een mooi stukje hier. Ja. Ja, en het is ook, nou weet ik het natuurlijk niet van toen de boerderij gebouwd is, maar het is natuurlijk ook geweldig mooi opgeknapt. Gaan we even door. Hier zie je het water van de het water dat om de tuinderijen ging van Kalsbeek Tromp. Als je daarop in kunt zoomen. Met een bruggetje en daar beginnen. Het loopbruggetje wel even toe. Het grootste deel van het water is er nog en de eerste vertakking daar, dat liep uiteindelijk helemaal tot Ongenadiek. En dan heb je het over een kilometer lengte. Volgende week beginnen we bij dit brug. Mogen we nog even hier kijken? Allemachtig. Ik denk dat we het afstapje hier, want zo kun je snel de buren nog even inkijken.
En mag ik die er, prachtig. Mag ik die er even bij houden? Zo gaan we doen. Tot volgende week. Prettig weekend. Doeg Jan, tot volgende week. Hoi.